Het Wilhelminaplein, oftewel Ceylon, de Dij de Nij. Het grote oprijden is begonnen. Het laat zien hoeveel werk het West had om alles te krijgen zodat Ljout en de Passion optimaal in beeld wienen. Nog een verdwaald draaiboek dat nevens plan verroen is. Grote tevredenheid ook bij de burgemeester. Ja, je verwacht er iets moois van en er is geen kink in de kabel gekomen. Het evenement wie het daar in de puntjes beveiligen. Wat de kosten daarvan binnen, wit kronen nog net. Maar wel dat het meer als wurg wie. Je moet je op alles voorbereiden, dat doe je altijd bij evenementen. Maar nu natuurlijk wat extra vrees, omdat het laatste jaar natuurlijk ook wel aanslagen zijn geweest. Ja, dat wil je niet. Maar je kunt je niet op alles voorbereiden. Maar we hebben denk ik het maximale gedaan. In die zin lijkt het ook alweer op de marathon in Rotterdam. Dus ja, bij allerlei dingen moet je dit doen. En laten we het dan maar gewoon accepteren. En misschien dat we het over een jaar niet meer hoeven doen. Laten we het hopen. Voor de horeca wie het succes juist er jong wisselend. Die een ondernemer hier drokker als de oren. Het algemene beeld is likwijls ek positief. Het algemene beeld is dat we er toch wel redelijk wat aan hebben gehad. De vergelijking met Serious Request is gauw makken. Maar dat wie heel wat oors, nevens Van Erven. Het verschil met Serious Request is dat de gasten de hele dag vermaakt werden in de stad. Dus die hadden ook de tijd om even ergens op hun gemak iets te gaan drinken, iets te gaan eten. Wat je hier zag was dat mensen heel graag op het Wilhelminaplein wilden staan en daar eigenlijk niet weg durfden om überhaupt iets te eten of te drinken. Al met al is het ook de Dij Nij de Passion een halleluja stemming in Ljouwert. Uiteindelijk hebben we Leeuwarden heel mooi op een kaart gezet. En dat doet niet alleen de burgemeester, dat doet niet alleen de winkeliers, maar dat doen we met z'n allen. Zeker, ja, we gaan daar genieten met Pasen.